Goedemiddag, we zijn hier in Café Woord in Kolm. En ik sta hier met... Marianne Zorgdrager uit Veerwerd, Groningen. En ik heb vanmorgen de inleiding gegeven voor de kunstenaars, voor de kunst- en huisroute die komende maand plaats zal vinden. 9 en 10 en 16 en 17 maart op diverse locaties in de 2 provincies in een route van 200 kilometer. En dat wordt voor de 31ste keer georganiseerd. En hoeveel deelnemers hebben we nu aanwezig? Deze keer zijn het 29 deelnemers, verdeeld over Groningen en Friesland. Het is heel divers. Het zijn zowel beeldhouwers als schilders, als filmmakers, als objectmakers. Mensen die ter plekke een expositie organiseren met de spulletjes die ze hebben of speciaal daarvoor maken. De bezoekers die deelnemen, die kunnen kijken op de website. En wat is er nog meer zoal te doen? Nou, mensen kunnen ook een kunstwerk winnen. Ze kopen dan een lot bij een kunstenaar en denken van, oh, hier zou ik wel een kunstwerk van willen hebben. Dat lot kost €5, ze schrijven hun naam erop. En aan het eind van de route halen we die allemaal bij elkaar en trekken we de winnende loten. En de kunstenaar belt dan zelf de bezoeker op die gewonnen heeft en die kan dan voor €500 een kunstwerk kopen of ophalen bij de kunstenaar die zij gekozen hebben. En als laatste, waar kunnen de mensen kijken of de informatie vinden? Ja, dus ze kunnen op de website kijken, kunstaanhuis.nl. En bij elke kunstenaar zijn folders te vinden, maar ook bij VVV's, bibliotheken, allerlei plekken binnen de eigen omgeving kunnen ze folders halen. En daar kunnen ze ook alle kunstenaars op de website bekijken wat ze maken. Dank u wel.